De Heer zij met u en met uw geest. We lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u, Christus. Op de avond van de eerste dag van de week, toen de deuren van de verblijfplaats der leerlingen gesloten waren, uit vrees voor de Joden, kwam Jezus binnen, ging in hun midden staan en zei: Vrede zij u. Na dit gezegd te hebben, toonde hij hun zijn handen en zijn zijde. De leerlingen waren vervuld van vreugde toen ze de Heer zagen. Nogmaals zei Jezus tot hen: Vrede zij u. Zoals de Vader mij gezonden heeft, zo zend ik u. Na deze woorden blies hij over hen en zei: Ontvangt de Heilige Geest. Als gij iemand zonde vergeeft, dan zijn ze vergeven. En als gij ze niet vergeeft, zijn ze niet vergeven. Thomas, een van de 12, ook Didymus genaamd, was echter niet bij hen toen Jezus kwam. De andere leerlingen vertelden hem: Wij hebben de Heer gezien. Maar hij antwoordde: Zolang ik in zijn handen niet het teken van de nagelen zie, en mijn vinger in de plaats van de nagelen kan steken, en mijn hand in zijn zijde leggen, zal ik zeker niet geloven. 8 dagen later waren zijn leerlingen weer in huis bijeen, en nu was Thomas erbij. Hoewel de deuren gesloten waren, kwam Jezus binnen, ging in hun midden staan en zei: Vrede zij u. Vervolgens zei hij tot Thomas: Kom hier met uw vinger en bezie mijn handen. Steek uw hand uit en leg die in mijn zijde. En wees niet langer ongelovig, maar gelovig. Toen riep Thomas uit: Mijn Heer en mijn God. Toen zei Jezus tot hem: Omdat ge me gezien hebt, gelooft ge. Zalig die niet gezien en toch geloofd hebben. In het bijzijn van zijn leerlingen heeft Jezus nog vele andere tekenen gedaan, welke niet in dit boek zijn opgetekend. Maar deze hier zijn opgetekend, opdat gij moogt geloven. Dat Jezus de Christus is, de Zoon van God, en opdat gij door te geloven leven moogt in zijn naam. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, het gaat hier over leven. Leven in zijn naam. Die leerlingen die waren gechoqueerd door dat hele gebeuren van Witte Donderdag, de arrestatie van Jezus, de moord aan het kruis, de stilte daarna van de zaterdag en dan de zondag dat dat graf open was, dat lichaam dat was weg en niemand wist waar het gebleven was. Die waren compleet ontredderd, die apostelen. En dan komt Jezus naar hun toe om hun een hart onder de riem te steken. Gewoon omdat hij liefdevol wil zijn. Jezus niet herinneren als diegene die gearresteerd is en die vermoord is, maar Jezus zien zoals hier op die afbeelding van die goddelijke barmhartigheid. Iemand die ons tegemoet treedt. En dat tegemoet treden, dat heeft hij heel duidelijk gedaan bij Thomas. Die daar zo mooi in dat gesprek met die apostelen kwam, van ik was er niet bij en wij hebben het gezien en ik geloof het niet. En dat Jezus dat dus gehoord heeft. Want direct prompt, de week daarna, wordt er gewoon gezegd, kom eens hier jij. En toen werd hij met zijn eigen woorden, eigenlijk gevangen. Kom maar hier met je vinger, steek je hand maar uit, leg die in mijn zijde. En dus dat moet Thomas enorm geraakt hebben, dat Jezus daar weet van had, hoe hij daarop gereageerd heeft. En dat geldt ook voor ons. Wij reageren ook op Goede Vrijdag, op Pasen.
En wij reageren ook op wat er gebeurt in de wereld om ons heen. Van hoe mensen zo met elkaar kunnen omgaan en dan vaak in dat negatieve. En Jezus die strekt de hand uit. Je kunt die wereld niet veranderen, maar je kunt wel zelf veranderen door daar anders naar te kijken. En dat is eigenlijk het mooie wat je mag ontdekken in dat gelovig zijn. Niet dat de wereld zich gaat aanpassen aan jou, maar dat jij met andere ogen naar die wereld gaat kijken. En dat, goede vrienden, dat is Pasen. Dan kom je in dat vangnet terecht van hoe God tegen die wereld aankijkt. Deze opname die is al een paar weken geleden opgenomen, maar nu was dat in Oekraïne, Kiev. Dat moet nu bij die opname nog binnengevallen worden daar. Het geeft heel veel onrust en gedoe en we weten niet waar het naartoe gaat. En dan met die ogen van die hemelse Vader durven kijken, hij houdt van die mensen. Van die Oekraïners, van ons, maar ook van die Russische soldaten. En zelfs van Poetin. Maar hoe ga je daarmee om? En eigenlijk, goede vrienden, is een van de mooiste oplossingen die je in je geloof kunt bedenken, dat is, niet ik heb mijn leven uitgevonden, ik heb het gekregen. Niet ik heb deze wereld gemaakt, hij heeft de wereld gemaakt. En laat het daarom zijn zorg zijn hoe hij die wereld leidt en hoe hij die bestuurt. En laten wij in dat vertrouwen blijven dat hij altijd weer deuren opent, zodat wij ook verder kunnen. Ieder voor zich persoonlijk. Dat is Pasen. Nooit voor een gesloten deur, maar altijd met hem verder de toekomst in. Amen.